Hey 6ix9ine, ik was je fan, maar fuck Chief Keef, fuck Lil Reese. Hey nigga, fuck jou. Nigga, zeg die dingen alstublieft. Je praat over GB en dat soort dingen, man. Nigga, shut the fuck up, B. 6ix9ine, ik was eerst fan van je. Maar fuck Chief Keef en fuck Lil Reese, man. Fuck jou. Shut the fuck up. Stijnman Blood Gang. Fuck 6ix9ine. Fuck Steen. Blood Gang. Fuck jou, Ronnie Flex. Hey Ronnie. Bitch. Je post een screenshot van een conversatie tussen jou en je mattie Stef. En doet alsof het een conversatie tussen ons is. Ik praat niet eens met domme bitches als jij ook, Tommy Flex. Naar 6ix9ine dat hij de regenboog weer terug wil brengen naar alle mensen. Niet alleen voor de batties. Regenboog is voor iedereen. Jullie hebben de regenboog gejat voor ons, batties. En fuck Ronnie Flex. Which McDonald's is this? Is it 6ix9ine? Is it Capelle aan de IJssel? McDonald's, Steenberg. Ja. Is het Capelle aan de IJssel, G? Capelle aan de IJssel, Rijnsvoorn. Yeah, nigga. Fuck Steen. Fuck Steen. Steen naar zap. Steen naar zap. Je bent geen man. Je bent een pussy hoor. Ik rij een bakkie van 3 ton. Nee, je weet niet wat ik eet. Lekker soes, lekker kreeft. Liggen in die als mijn leven. Dan pak je uit hoeveel je heeft. Ik ook een bakje, ik kan eten bij. Sorry schat, ik kan maar even blijven. Ik wil nog niet komen spelen bij me. Zoveel vrienden kom niet. Als je wil lachen, hey, pik, dan moet je Jacques Chirac's verhaal kijken. Hij is kanker en zit dan met zijn pokdalige huis zo. Huilie, fuck Steen. Thanks voor de promo, bitch.